Op het strand. Sorry, is dit een goede plek om te zitten? Ja, hier is het rustig en heel prettig. Mag ik mijn handdoek naast die van u leggen? Ja, graag. Hier is genoeg plek. Is het water vandaag warm? Ja, het voelt heel aangenaam. Zijn er hoge golven? Nee, de zee is vandaag heel rustig. Mag je hier zwemmen? Ja, de zwemzone is precies hier. Weet u of er kwallen zijn? Nee, vandaag zijn er geen gezien. Mag ik mijn spullen hier laten? Ja, ik let er even op. Is er een douche in de buurt? Ja, achter de duinen staat er één. Is het zand hier zacht? Ja, het is heel fijn en schoon. Heeft u zonnebrand bij u? Ja, ik kan u wat geven. Mag je iets verder achter liggen? Ja, daar is een vrije zone. Zijn er schaduwplekken? Ja, onder de grote parasols. Kun je hier iets te eten kopen? Ja, het kleine kraampje daar heeft snacks. Is het strand druk bezocht? Ja, maar het is toch rustig. Zijn er reddingszwemmers? Ja, bij de toren vooraan is altijd iemand. Op de camping. Sorry, weet u of je hier mag kamperen? Ja, dit stuk is voor tenten. Is de grond hier goed om op te zetten? Ja, hij is vlak en niet te hard. Is er water in de buurt? Ja, de kraan is net achter het pad. Waar vind ik de wasruimtes? Ze zijn in het gebouw naast de bomen. Zijn de douches schoon? Ja, ze worden vaak schoongemaakt. Mag ik hier een klein vuur maken? Nee. Vuur is alleen bij de barbecueplek toegestaan. Waar zijn de barbecueplekken? Vooraan bij het grote veld. Is het hier 's nachts rustig? Ja, de meeste gasten houden zich aan de rusttijd. Zijn er stroompunten? Ja, achterin zijn er enkele stopcontacten. Kan ik daar mijn telefoon opladen? Ja, dat kan zonder probleem. Is het pad naar het meer ver? Nee, een korte wandeling is genoeg. Mag je daar zwemmen? Ja, zwemmen is toegestaan. Is er hier een kleine winkel? Ja, bij de ingang zijn levensmiddelen. Kan ik daar ook brood kopen? Ja, er is vers brood voor de ochtend. Waar moet ik me aanmelden? Bij het huisje naast de parkeerplaats. In het stadion. Pardon, is deze plek vrij? Ja, u mag hier zitten. Wacht u al lang op de wedstrijd? Ja, ik verheug me al de hele dag. Kunt u goed zien vanaf hier? Ja, het zicht is heel helder. Is de sfeer vandaag extra luid? Ja, de fans zijn erg enthousiast. Mag ik mijn drankje hier neerzetten? Ja, zet het naast uw stoel. Weet u waar de toiletten zijn? Ja, ze zijn achter het vak links. Is er een fanwinkel in het stadion? Ja, meteen achter de ingang. Kan ik daar ook sjaals kopen? Ja, er zijn veel fanartikelen. Wordt het vandaag een spannende wedstrijd? Ja, beide teams zijn erg sterk. Heeft u een favoriete ploeg? Ja, ik steun het thuisteam. Kent u een goede plek voor foto's? Ja, boven aan de rand van het vak is het goed. Is de vloer hier glad? Nee, hij is veilig gemaakt. Mag ik even opstaan? Ja, geen probleem. Komt er zo een pauze? Ja, die begint zo. Kan ik hier eten kopen? Ja, buiten, bij de kraam zijn snacks. Is het moeilijk om na de wedstrijd naar buiten te gaan? Nee, als u even wacht, gaat het goed. Bij het reisbureau. Pardon, kunt u mij helpen bij het zoeken naar vakantie? Ja, natuurlijk, zegt u wat u zoekt. Zijn er mooie bestemmingen aan zee? Ja, we hebben veel plekken met mooie stranden. Is het weer daar aangenaam? Ja, meestal zeer mild en zonnig. Heeft u ook rustige bestemmingen? Ja, er zijn veel ontspannen plaatsen zonder drukte. Kan ik een reis met hotel boeken? Ja, wij bieden complete pakketten aan.
Zijn er aanbiedingen voor korte reizen? Ja, we hebben enkele zeer flexibele opties. Kunt u mij foto's van de plekken laten zien? Ja, op het scherm ziet u enkele voorbeelden. Is het mogelijk het advies later voor te zetten? Ja, u kunt altijd terugkomen. Heeft u info over activiteiten ter plaatse? Ja, veel plaatsen bieden uitstapjes en kleine tochten aan. Kan ik ook een reis met ontbijt kiezen? Ja, veel hotels bieden dat aan. Hoe vind ik de beste regio? Denk na of u natuur, stad of zee wilt. Kunt u mij een aanbeveling geven? Ja, deze plek hier is zeer populair en rustig. Moet ik iets meenemen voor de boeking? Nee, alleen uw naam en contactgegevens. Kan ik later beslissen? Ja, neem gerust de tijd. Waar kan ik betalen als ik boek? Direct hier aan de balie. In de wasseretten. Sorry, weet u hoe deze machine werkt? Ja, leg de wasser in en sluit de deur. Waar doe ik het wasmiddel in? Bovenin, in het kleine vak boven de trommel. Heb ik speciale munten nodig? Nee, gewone munten zijn genoeg. Is er ook een droger? Ja, de drogers staan links in de hoek. Is de droger erg heet? Ja, hij droogt de kleren best snel. Waar kan ik zitten? Voorin staan een paar stoelen. Mag ik even weggaan tijdens het wassen? Ja, veel mensen doen dat zo. Is mijn was veilig? Ja, hier letten de meesten op elkaar. Kan ik wasmiddel kopen? Ja, de automaat naast de deur verkoopt het. Moet ik lichte was scheiden? Ja, dat is altijd beter. Is het water hier warm genoeg? Ja, de machines regelen dat automatisch. Kan ik stoppen als ik iets vergeet? Ja, kort na de start kan dat nog. Waar kan ik mijn tas neerzetten? Naast u staat een klein tafeltje. Is het hier meestal zo rustig? Ja, velen wachten hier en lezen. Waar betaal ik voor de droger? Bij het apparaat met munten. In de bus. Sorry, is deze plek nog vrij? Ja, u kunt hier gaan zitten. Gaat deze bus naar het centrum? Ja, hij stopt daar direct. Is het hier altijd zo druk? Vaak, vooral in de middag. Weet u of de bus veel haltes heeft? Ja, hij stopt op veel plaatsen. Kan ik mijn kaartje hier afstempelen? Ja, de stempelautomaat staat naast de deur. Mag ik mijn rugzak hier neerzetten? Ja, zet hem gewoon tussen uw voeten. Komt er een omroep voor de volgende halte? Ja, de melding is goed te horen. Hoe herken ik mijn halte? U ziet de naam op het scherm. Zijn er goede plekken om uit te stappen? Ja, het beste vooraan bij de deur. Is de rit normaal rustig? Ja, de route is erg prettig. Kan ik hier iemand om de weg vragen? Ja, veel reizigers helpen graag. Is de chauffeur vriendelijk? Ja, hij is altijd behulpzaam. Mag ik een tijdje staan? Ja, er zijn veel handgrepen. Wordt de bus vaak gecontroleerd? Soms komen er controleurs. Zijn we bijna in het centrum? Ja, het is nog maar een ogenblik. In de wachtkamer. Sorry, weet u of je hier lang moet wachten? Nee, meestal gaat het best snel. Heeft u ook de volgende afspraak? Ja, ik wacht ook op mijn oproep. Is het hier altijd zo rustig? Ja, mensen praten hier meestal zacht. Mag ik mijn drankje hier drinken? Ja, dat is toegestaan. Zijn er hier tijdschriften? Ja, op het kleine tafeltje vooraan. Zijn dat recente bladen? Ja, ze worden vaak vervangen. Weet u waar het toilet is? Ja, de gang door en dan links. Mag ik even bellen? Ja, maar graag zacht. Wordt men hier hard omgeroepen? Nee, een scherm toont de nummers. Moet ik mijn pas klaar houden? Ja, dat is later handig.
Komt er zo iemand van het personeel? Ja, ze komen regelmatig langs. Mag ik hier even luchten? Ja, het raam kan open. Is de wachtkamer groot? Ja, er zijn veel zitplaatsen. Zit u al lang hier? Nee, pas sinds een klein moment. Weet u hoe de procedure is? Ja, na de oproep ga je direct naar binnen. Op de rommelmarkt. Sorry, hoeveel kost dit stuk? Het is heel goedkoop. Je kunt het gerust oppakken. Is het nog in goede staat? Ja, het is bijna niet gebruikt. Kan ik een beetje onderhandelen? Ja, een kleine korting is mogelijk. Hebt u ook soortgelijke spullen? Ja, daarachter vindt u meer items. Is dit een uniek stuk? Ja, ik heb er maar één. Mag ik het even testen? Ja, probeer het gerust. Heeft u ook kleding? Ja, op de tweede tafel ligt wat. Is de kleding schoon? Ja, die is pas gewassen. Waar vind ik boeken? Daar verderop op het blauwe kleed. Zijn er kinderboeken? Ja, er liggen er vooraan. Kan ik pinnen? Nee, hier kan alleen contant. Heeft u een tas? Ja, ik geef u graag één. Komen hier veel mensen? Ja, vooral in de ochtend. Kan ik later nog eens kijken? Ja, ik ben nog een tijd hier. Is de uitgang makkelijk te vinden? Ja, volg gewoon het hoofdpad. Voor de school. Sorry, weet u of de ingang al open is? Ja, de deuren zijn al open. Komen hier veel kinderen tegelijk aan? Ja, vlak voor start wordt het drukker. Is dit de juiste ingang voor nieuwe leerlingen? Ja, nieuwe leerlingen gaan ook hier naar binnen. Is er een plattegrond van de lokale? Ja, binnen hangt een grote plattegrond. Weet u waar de boekenuitgifte is? Ja, meteen op de begane grond, links. Kan je daar ook schriften kopen? Ja, wat basisdingen zijn daar ook. Is het toegestaan om hier te wachten? Ja, veel mensen wachten hier op vrienden. Is er een veilige plek voor fietsen? Ja, het fietsenrek staat direct naast het hek. Mogen ouders even mee naar binnen? Ja, maar alleen in het voorste deel. Is hier soms toezicht? Ja, een leraar komt regelmatig kijken. Is het hier altijd zo lawaaierig? 's Ochtends zijn veel kinderen druk. Weet je waar de nieuwe klas samenkomt? Ja, vooraan bij de hoofdingang. Kan je hier iemand om de weg vragen? Ja, de administratie helpt graag. Zijn er pauzeruimtes buiten? Ja, achter de school ligt een groot plein. Mag ik daar al wachten? Nee, pas na de start mag je daarheen. In de drankenzaak. Sorry, waar vind ik het mineraalwater? Het water staat vooraan in het eerste pad. Heeft u ook water zonder koolzuur? Ja, het staat direct naast het bruiswater. Waar vind ik sap? De sappen staan in het gangpad ernaast. Heeft u ook frisse spritsers? Ja, we hebben meerdere soorten in de koeling. Heeft u ook cafeïnevrije dranken? Ja, daarachter staan er enkele. Waar staan de grote flessen? Ze staan onder in het schap. Heeft u ook kleinere flessen voor onderweg? Ja, die staan vooraan bij de kassa. Heeft u drankencola in glazen flessen? Ja, aan de rechterkant. Waar lever ik statiegeldflessen in? Bij de automaat bij de ingang. Werkt de automaat goed? Ja, hij accepteert bijna alles wel. Zijn er ook kratten? Ja, volle en lege kratten staan helemaal daar achterin. Waar vind ik theedrankjes? Die staan naast de limonades. Heeft u ook nog iets warms? Ja, warme dranken staan in het kleine schap vooraan. Kan ik met PIN betalen? Ja, dat kan. Waar is de uitgang? Gewoon daar links door de deur.